ja, op een parkeerterrein, nou, ik denk 4 minuten van de boot af. Dus is prima zo. En wie had er het vooruit, heb ik nog wel aardig zicht. Wie moet je wel betalen overigens. Dus de regering haalt nu even een kaartje voor 15 uur. En dat schijnt ik nog iets heel voordelig te zijn, ja, maar klaar, dus zo doen. Ja, in ieder geval heb ik nog wel knap uitzicht. Zelfs op het einde is Noorwegen nog mooi. Even de ster verkennen. Gratis. Gratis? Ja, keer ook maar dat net. Oh. Dus ik heb... Push button en als het screen zwart is, maar die button die doet het net. Oh, Ja, weet ik doe het net door. Maar... spul kapot. Dan kan ik nog maar eens even heen met mijn wielen gooien. Dan krijg ik op de laatste dag een dikke bekeuring. Ja. Dat is hem natuurlijk net omgezet. Steek er nog een uitbutton op, hè. Nou. Ik zit maar even niet checken. Hier was een cruisebootstation. Cruise skip. Maar dit slaat wel alles. Het gele daarbovenop, dat is dus de binnengliesbaan. Zit ik goed, krijg je hier trainen. Maar daarachter op die boot zit gewoon een takkelbaan. Nou ja, hoe gek is het krijgen? Nou, die boot hebben we wel even op zien. Not. Dus zie ik het niet in, maar die komt bij u te staan misschien. Nou, we zullen de staart even onveilig maken. Ja, heerlijk. Nou, dat vind ik best keurig. Ja, dit is het. Het op naar Denemarken nu. Het is weer fjessen te heet. Je komt gewoon niet boordzicht te leven, dat goed is. Nou, ik was jet trouw dat die dingen van plakwisseling maken. Ja? Ja. Wat weer? En daar leidt die grutte. Oh, een knoer, hè? Eindelijk een kerk die het wel hier mis. De Domkerk.
Nou, Christiansand krijgt een bezocht. Heel druk. Al je Engelsen uit dat cruise schip. Nou, hier staan we. Mooi voor de nacht. Mooi wekker zetten voor de eerste keer in de vakantie. En ja, dat is ook helemaal niet erg. Dan ben we morgen, nou, krijg ik van Tolmen, denk ik, Alwoeren. Die oude Tolmen. Ben we naar Denemarken. Dan is de gas erop naar huis. En dan krijg je een drankje dronken op een terras nog. €20 voor een glaasje wijn. Nou, dat hebben we net niet. We hadden al de goedkoopste biertjes aan. Ja, die wien al €13. Nou, we heen koelkast hebben we nog wat staan, dat krijgt wat goedkoper. Dus dat nuttigen we nog maar even en dan wat eten warmheidje. En dan maar, ja, dan is het wachtje, hè. Wachtje totdat het morgen is. We halen een beetje verkend wat de route is natuurlijk naar de boord, want dat is altijd natuurlijk wel een dingetje, hè. Dan mag je maar de boord en dat ding moet weer op die boord rijden worden. Nou ja, het staat hier al heel duidelijk mooi, jong. Het is gewoon het paard naar Denemarken. Hoe is het nou? En daar is maar één route heen. Nou, krijgen we nou ons knoosje en dan doen we een drankje. Kunnen we wat eten. Nou, het cruiseschip vertrekt weer. Schat heeft mooi gezegd, hè. Je krijgt alleen lood. Dan hoop ik eigenlijk dat we hem daar bij u zien kunnen. Maar dat weet ik niet zeker. Nou, het dorpje is hier voor het uitstaan. Want al die mensen die zitten natuurlijk op die boord. Dus ik denk dat die kant even naar het zuid erin. Dan zitten we hem daar nog even oppakken kunnen. De boot had ik net met getroffen. Maar dit mooie plakje wol. En dit is dus, dat we zeggen, daarachter staan we met de camper. Gewoon voor een nachtje. En dan sta je op zo'n mooi plakje. Hè? Blijft het zeilbootje wat het ruime sap verkiest. Hè? Nou, 7:02. Daar hou ik van. Kijk, mooi op die. Oorloer, ik heb nou nog een bak koffie zetten. Hartstikke laat. Zo. De krijtelers en de zundaap die ben aan boord van de fjordlijn. Oh, de Kalderlijn trouwens. Nou, we staan in de regen. Het is Krekkelzoon. En ja, mooi Piet, hè. Wekker komt 6 uur. Maar het is hier al smoor druk. Er staat al regen. We staan hier rijden Jochen. En volgens mij staat het van al in jezelf al helemaal vol. Dus
Je maakt maar onder koffie. Nou, we staan. Wat ben je erop? Dat zit los. €1,08, gezette plak. De meeste moet naar aan boord komen, dacht ik. Het is best een kleute auto, dus, maar dat past mooi op mijn skiën. Misschien ging je dit een beetje te laat weer. Hij had de kriebeltjes in het bukje tegen ik. Keerterrein is leeg. Ja. Dan ben je krijg te laat. By Norway. Een heel uur varen ongeveer. En dan hopen we dat er weer. Ja, dit is dan toch echt de laatste van onze Noorwegen-reeks. En wat hebben we een prachtige vakantie daar, werkelijk. Een fantastisch land, protestation, de natuur. En ja, dan zit het waar net altijd mee, maar we hebben gewoon heel erg mazzel. Iedere keer bij een uitstapje heen, dan ben het gewoon prachtig mooi waar. Dus
Maar eigenlijk hebben we niks te klein. Dus op een gegeven moment dan moet ik was band zetten en dan begon de regering, die begon haar soms wel eens een beetje te ergeren onder het waar. Maar over het algemeen zat ik steeds, als we nu het stapje heen, wie het altijd mooi waren. Nou ja, je had het zelf op een beelden schenken. Ja, zoals ik zei, het einde. Maar er komen wel weer naar uitstapjes. Je kan ook nog even zien naar een paar fotomomentjes. Ik startte ervan. Per fotomomentjes van wat wij er beleven hadden. En dan maken we maar weer op naar de volgende avonturen. Nou, abonneer even. Doe even een toemkom heen. Leuk vonden hebt. En ja, zet het bels even op. Want de volgende keer ben we natuurlijk weer op paard. Dan ben we hier in Nederland en dan komen er nog dingetjes hier die bij mij met je kindermeus knausken. Dus ik zou hem heel graag de volgende keer weer. Dan ben we weer op paard. Laters.